bus nemen van Connection richting Kloosterzande. Zo in de dag heb ik de meer reizenbundel, dus feitelijk vanaf 9 uur. Reizen voor €1,95. Dus kan ook geladen worden op deze anonieme overshipkaart. Ja, vandaag is het wel terug even, zoals ik hoor, de winterjas. Maar in het algemeen, buiten de windstoten valt het wel best mee. En de temperatuur, ja, even fris. Ja, daar is de bus, lijn 10. Ook nog even interessante bezettingsgraad. Nu om 1:30. Hallo. Goedemiddag. Toch een bezettingsgraad van 15 reizigers. Ja. Zo. Dus dat gaat snel. Vogelwaarde Kloosterzand, dat is feitelijk 10 minuten. Het is ook wel goed dat ze die vuilkar voorbij heeft gestoken, want ik kan wel enkele minuten verliezen. En dat is bijzonder belangrijk voor de overstap in Hulst. Dus als je in Hulst eventueel moet overstappen op een lijnbus, of eventueel de lijn 20, als je dan te laat zou komen, is het direct terug een half uur of een uur. Dus 1 bus per uur, dat betekent voor de retour heb ik mijn bus na iets meer dan 30 minuten. Dus ik heb nu 30 minuten de tijd om nog even hier een boodschap te gaan doen. Het is net voldoende de tijd hier om bij de bus te gaan.